अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون De vertaling van deze vers luidt als volgt. Zij die hun rijkdommen ter wille van Allah besteden en het besteden niet doen volgen door anderen te verwijten of te krenken. Voor hen is er beloning bij hun Heer en zij zullen geen vrees hebben, noch zullen zij treuren. Hazur zegt tot vandaag de dag zijn alleen de volgers van beloofde Messias die de ware betekenis van deze vers het beste kennen. Zij doen financiële opoffering zonder enige wereldlijke achterliggende doel. Ze hebben de wens voor de financiële opoffering. En als ze conform hun wens de financiële opoffering niet kunnen uitbrengen, dan raken ze ongerust. Dit geldt zowel voor de oude als de nieuwe Ahmadis. Gisteren heb ik een Arabische gezin ontmoet. De beide ouders zijn hoogopgeleid. Ze hebben PhD gedaan en hun kinderen zijn ook zeer net en gericht tot Jamaat. En dit ondanks ze nieuwe Ahmadi zijn en op een jonge leeftijd zijn, toch hebben ze een goede relatie met Jamaat en een hechte relatie. Een van de kinderen is zelfs rond 12 à 13 jaar, maar is zeer serieus over de religie. En deze gezin heeft aantal maanden terug bed gedaan. Ze zijn net klaar met hun studie en volgens de financiële situatie van de wereld hebben ze momenteel ook nog geen baan kunnen vinden en hebben het financieel moeilijk. Zelfs zijn ze momenteel hun levensonderhoud aan het verzorgen door leningen te vragen aan hun kennissen. De moeder van de kinderen zei met een zeer pijnlijk hart tegen Hazur dat omdat wij nog geen werk hebben, kunnen wij geen chanda betalen.
Ze betalen wel chanda, maar niet volgens hun wens. Dus ze betalen wel chanda, maar niet zoveel als zij wensen. Hierop heeft Hazur gereageerd van in uw situatie, hetgeen wat u geeft, dat is voldoende. Maar ze gaf aan van ik wil niet van andere Ahmadis achterblijven in financiële opofferingen. Ondanks het feit dat ze onlangs bad hebben gedaan, gaf ze steeds aan dat ze ongerust is, dat ze niet volgens de wens de financiële opoffering kan doen. Dus Hazur zegt dat de revolutie in de mensen die in bad komen van beloofde Messias, zorgt ervoor dat mensen ongerust raken voor financiële opoffering. En dat zij ongerust zijn over het feit dat zij niet het niveau halen van de financiële opoffering wat zij hadden gewenst. Dus dit is een revolutie wat optreedt nadat men in bad van beloofde Messias is gekomen. Hiernaast worden sommige mensen bestraft door hun daden. En de straf is dan dat men hun chanda niet mag accepteren binnen de jamaat. En deze mensen, Hazur zegt, deze mensen schrijven mij zeer ongerust van alsjeblieft geef ons een andere straf en accepteer onze chanda. Dus hier is weer die ongerustheid te zien. Zij verontschuldigen zich ook en proberen zich te verbeteren in de daden waardoor zij die straf hebben gekregen. Maar die ongerustheid, dat is zeer zeker aanwezig. Dus dit is een zeer aparte jamaat van de beloofde Messias, die zijn rust en genot vindt in de financiële opofferingen. En ze raken ongerust als ze dit niet kunnen of mogen doen. Dus vandaag de dag is er geen andere jamaat op deze aarde die deze motivatie in zich heeft. De tegenstanders van Ahmadiyyat beweren veel, maar in de toespraken die ze onder hun eigen mensen doen, wordt wel eens gezegd dat, kijk naar die Qadianis of Mirzais, hoeveel financiële opofferingen zij doen en voor hun doelen. En kijk naar jezelf, van voor het ene moskee of die ene doel hebben jullie niks kunnen verzamelen en geen opofferingen kunnen doen. En deze uitdagingen zien we niet alleen in Pakistan of India, maar ook in de islamitische wereld binnen Afrika. En indien ze iets uitgeven, dan is het de volgende stap dat ze onder mensen veel bekendheid proberen te verzorgen. Van kijk, ik heb voor die moskee zoveel uitgegeven, of ik heb voor dat goede doel zoveel opoffering gedaan. Dus dan wordt er veel propaganda gemaakt van eigen uitgeven en opoffering. Vaak zien we ook dat er geruzied wordt over het feit dat hetgeen wat ik had uitgegeven of wat ik had opgeofferd, laat maar zien hoe jullie het hebben uitgegeven en waar het allemaal aan is besteed. Dus dit is ook een genade van Allah Ta'ala, dat binnen Jamaat Ahmadiyya dit soort zaken ten strengste niet voorkomen. En ten tweede is daardoor ook een bepaalde genade in het geld van Jamaat van Allah Ta'ala. Onlangs toen ik bij de opening van Jamia Ahmadiyya Duitsland aanwezig was, heeft een journalist, een Pakistaanse journalist, aan mij gevraagd of wij ook financiële hulp hebben ontvangen van de Duitse overheid hiervoor. Dus voor de bouw van Jamia Ahmadiyya. Hierop heeft Hazur gereageerd van al onze werken worden gefinancierd door eigen geld van de Jamaat en door wat eigenlijk gegenereerd wordt door de financiële opofferingen van de leden van de Jamaat. En dit geldt ook voor het gebouw van Jamia Ahmadiyya Duitsland. Maar de uitgaven die wij hebben gedaan voor het bouwen van dit gebouw is relatief gezien veel lager dan als een overheidsinstelling of een andere instelling hetzelfde gebouw zou bouwen. Allah Ta'ala heeft een bepaalde genade in het geld van de Jamaat
Met weinig geld bereiken wij veel, relatief veel. Dus de goede intentie, dus met welke goede intentie de leden van de Jamaat de opoffering doen, des te veel genade wordt door Allah Ta'ala verzorgd in dit geld. Hazur zegt, hierbij wil ik wel aangeven dat hoewel het nooit door de leden van de Jamaat gevraagd van hoeveel en waar het geld wordt besteed en op welke wijze dat gebeurt, maar degene die verantwoordelijk zijn en functies vervullen binnen de Jamaat en deze geld uitgeven, moeten zeer, zeer voorzichtig zijn bij het uitgeven en alles zeer bedacht moeten doen. En dit zijn de gebeden van beloofde Messias, waardoor wij, alhamdulillah, vandaag beschikken over zoveel financiële middelen. En inshallah ta'ala zal deze genade van Allah ta'ala zo blijven doorgaan. Maar we moeten ook de ongerustheid van beloofde Messias in ons achterhoofd houden. Beloofde Messias was niet ongerust over het binnenkomen van het geld. Dat zou gebeuren. Maar het ging juist om het uitgeven. Dat degenen die verantwoordelijk zijn hiervoor, dat zij hier voorzichtig mee moeten omgaan. En dat zij niet in wereldlijke zaken dit geld gaan steken of juist door wereldlijke zaken beïnvloed raken. Met genade van Allah Ta'ala is er een bepaalde proces wat doorlopen wordt bij het uitgeven van Jamaat geld. Er zijn op een aantal stappen audits en checks ingelast. Maar hiernaast moeten degenen die verantwoordelijk zijn voor het uitgeven ook met Toba en Istighfar de hulp van Allah Ta'ala hierbij blijven vragen. Wanneer Jamaat uitbreid wordt en de financiële middelen van de Jamaat uitgebreid worden, wordt er veel tegenstand geboden door de vijanden van de Jamaat. Maar daarnaast wordt er ook geprobeerd om hypocrieten binnen de Jamaat te laten activeren. Hoewel zijn hun pogingen voor ons zeer onschadelijk, maar we moeten ons wel blijven richten op Tawba, Istighfar en ons aandacht richten op het verrichten van gebeden. De genade en de hulp van Allah Ta'ala voor de Jamaat, wat we momenteel zien, dit zullen we blijven zien totdat wij gebeden blijven verrichten en Tawba en Istighfar blijven doen en onze relatie tot Allah Ta'ala blijven versterken en daarin proberen verder te gaan. Ik ben nooit ongerust geweest over het completeren van een bepaalde werk. Allah Ta'ala zorgt er zelf voor dat de plannen die gemaakt worden, dat die tot in uitvoering gebracht worden en hoe Allah Ta'ala in de harten van Ahmadis vult dat zij financiële opofferingen moeten doen en dat zij zoveel mogelijk voor Jamaat naar voren moeten komen. Dit is een zeer wonderbaarlijk onderwerp, dat als het gaat om de financiële opoffering voor Allah Ta'ala, dat Ahmadis met heel veel pijn die opofferingen uitbrengen. Ze hebben het liever dat ze niks te eten hebben en hongerig blijven, dan dat zij hun chanda niet op tijd betalen of dat ze hun chanda minder betalen. Dit is het teken van de Jamaat, van de profeten, die altijd bereid zijn om allerlei opofferingen uit te brengen. En deze opofferingen verrichten en dat ze dan daarna zeggen van we hebben niks gedaan. En ze zijn dankbaar dat zij financiële opoffering mogen doen voor Allah Ta'ala en dat Jamaat hun chanda accepteert. En zoals ik het net verteld had, dat degenen die straf krijgen dat ze geen chanda mogen betalen, dat ze zeer ongerust raken en steeds naar Hazur schrijven van nee, maar geef alsjeblieft ons een andere straf. Accepteer onze chanda alsjeblieft. Ook de nieuwe Ahmadis die
goed opgeleid en opgevoed worden. En die de systeem van het Jamaat kennen, proberen ook zoveel mogelijk financiële opofferingen te verrichten. Soms worden targets gezet voor verschillende Jamaats, voor verschillende soorten chanda's. En soms komt het wel eens voor dat een bepaalde target niet gehaald gaat worden. Zo lijkt het in ieder geval. En de wat rijkere mensen, de wat rijkere leden, die geven zich op van wij zullen ervoor zorgen dat het verschil tussen de target en wat er nu is binnengehaald gevuld wordt. Zij worden niet beïnvloed of zij worden niet benaderd. Het is in hun eigen hart voelen ze de noodzaak om het te doen. En waarom is dat zo? Dit is omdat zij de aankondiging van Allah Ta'ala horen. Wala khawfahum wala yahzanun. Dat zij zullen geen vrees hebben, noch zullen zij treuren. Zij hebben een sterk geloof in het leven in hiernamaals. En daarvoor doen ze opofferingen. Dus met zulke werken krijgen ze ook de goede berichten en de voorspellingen van Allah Ta'ala voor de hemel. Zij zijn bezig om een zeer geweldige toekomst op te bouwen, waarvan het maximum in hiernamaals wordt bereikt. En, maar Allah Ta'ala beloont hun niet alleen maar in hiernamaals, maar ook in deze wereld worden deze mensen beloond. En Hadith Qudsi luidt als volgt, dat Azra sallam zegt, dat Allah Ta'ala zegt, O Ibn Adam, blijf maar uitgeven, ik zal je blijven geven. Allah Ta'ala geeft aan iedereen, maar degenen die uitgeven voor de zaak van Allah Ta'ala, Allah Ta'ala geeft hun ook ontelbaar veel. Dus de beloning van Allah Ta'ala komt er altijd, indien de opoffering is gedaan met een goede intentie. Nou zal ik een aantal voorvallen bespreken, waaruit blijkt dat in alle delen van de wereld, in de harten van Ahmadi, zowel rijk als arm, zulke motivatie is ontstaan voor de financiële opoffering, wat onvoorstelbaar is. En Allah Ta'ala geeft en verruimt de financiële middelen van degene die voor zijn zaak opofferingen verrichten. Dit voorval gaat over een nieuwe jamaat in verre streken in Afrika. En hiermee zien we niet alleen de financiële opoffering, maar ook de relatie met Khilafat. De Muballigh Sahib van Niger schrijft naar Hazur van in de vergadering van alle Muballighin op UK Delta had Hazur hun aangespoord om binnen Afrika de leden van de Chanda-betalers te verhogen en daar zit veel marge in, zei Hazur. Dus hij schrijft dat in dit kader heb ik regio Barnikoni daar de jamaats van gevraagd. Dat dit is de wens van onze Khalifa. Hierop heeft Jamaat heel goede reacties gegeven. En in de dorpen hebben ze daar geen geld, maar betalen ze hun chanda met zakken van hun oogst, wat ze hebben geoogst. En afgelopen jaar had een Jamaat 16 zakken gegeven en dit jaar was het 52. En hiernaast hebben ze nog wat geld erbij gegeven. En nog een andere Jamaat die had hun chanda verdubbeld. Verder schrijft Amir Sahib Niger dat van dorp Gadan Brau kwam het bericht van kom maar onze chanda ophalen in de vorm van de zakken. Oogst. Dus we waren onderweg terug nadat we die zakken hadden opgehaald. Het was 10 uur 's avonds en langs de weg zijn we een dorp, Dabkawa, reden we langs. En daar zagen we een aantal gedaan staan die op ons aan het wachten waren. Zij vertelden dat in opdracht van Sadr Lajna stonden ze hier sinds vanavond om te wachten op u.
zodat u langs zou komen en dat wij de verzamelde oogst van door Lajna Maila van deze dorp zouden meegeven. Dus Hazur geeft aan, dit is de relatie met Khilafat en dit is hun oprechtheid die ze hebben voor Jamaat en dit is hun motivatie voor de financiële opoffering. Verder vanuit Benin schrijft de Muballigh Sahib van Larda region dat in dorp Soyo de Sadr Sahib Jamaat is een jaar geleden Ahmadi geworden en hiervoor was hij een afgodendienaar. En toen ze bij hem thuis kwamen voor het collecteren van Waqf Jadid Chanda, heeft hij 400 frank meegegeven en niet eens nagedacht wat hij diezelfde middag zou eten. Hij rijdt in een motorcycle rickshaw, daarmee genereert hij zijn inkomen om in zijn levensonderhoud te voorzien. Nadat hij deze chanda had betaald, is hij weggegaan met zijn motorcycle rickshaw om wat geld te verdienen. Ook al kan ik vanmiddag niks eten, het zal vanavond worden, wat maakt het uit? Hierbij heeft hij ook benzine getankt door lening te vragen aan iemand. En volgende dag is hij naar Marabi Sahib gekomen en nog 1000 frank sifa betaald. En vertelde aan Marabi Sahib van kijk, ik had niet eens gedacht aan mijn lunch. En hoe heeft Allah Ta'ala mij beloond? Dat toen ik het huis uitging, had ik zelfs een lening genomen van iemand om benzine te tanken. Maar ik heb zoveel klanten gehad dat ik 2000 frank sifa heb kunnen verdienen. En daarvan de helft wil ik weer in chanda betalen. Amir Sahib Burkina Faso schrijft dat een nieuwe Ahmadi van Bobo-regio, Said Sahib, had door financiële problemen 3 maanden achterstand in chanda. En hier in deze tijd werd er ook gestolen in zijn huis. En zijn jonge zoon is ook heel erg ziek geworden. En door veel behandeling is hij alsnog niet genezen. Dus hij zegt dat op een nacht heb ik gedroomd dat Khalifatul Masih Ul-Ghami Sayyid Ta'ala bin Aziz is bij mij gekomen en heeft gezegd dat je een aantal maanden achterstand hebt in je chanda. Hierop heb ik gereageerd van Hazur, ik zal het binnen 20 dagen betalen. En achteraf heeft hij ook geprobeerd binnen 20 dagen zijn chanda te betalen. Sinds die dag is zijn zoon helemaal beter geworden en heeft hij ook een betere baan gekregen. Heeft hij een nieuwe bromfiets gekocht. En hij geeft aan, dit is allemaal door de genade van Allah Ta'ala en door het betalen van de chanda waarop ik werd gewezen door de Khalifatul Masih. Muballigh van Burkina Faso regio Witwu schrijft in dorp Noki Berdala uit deze regio. De president van deze Jamaat, Dialusida Sahib, zegt dat zij landbouwtelers zijn en ze hebben nog nooit zoveel oogst gehad dan dat ze hebben nadat ze bed hebben gedaan. En ze zeggen dat is alleen maar door chanda en sindsdien dat we chanda betalen is ons oogst zoveel toegenomen als dat we dat nooit hebben gekend. Ze zeggen dat oogst is zoveel toegenomen dat wij in het begin 1 of 2 zakken oogst aan chanda betaalden en dit jaar hebben we 7 zakken betaald. Hazur zegt dat de tegenstanders van Ahmadiyyat en Maulwis zeggen dat de Jamaat Ahmadiyya geeft geld aan mensen om te bekeren tot de Jamaat. Maar kijk naar de situatie van deze mensen. Zij geven juist chanda en geld aan Jamaat dan andersom. Amir Sahib Mali schrijft dat een van onze Malameen vertelt dat in het dorp Senidikla ieder jaar wordt apart door mannen en vrouwen geoogst voor chanda. Dus naast hun eigen oogst wordt er een bepaald gebied geoogst wat helemaal naar chanda wordt gegeven. En dit wordt
door mannen en vrouwen apart gedaan. Dus hij vertelt dat in 2011, toen ze voor de Chanda-collectie er naartoe zijn gegaan, werd Chanda van mannen apart ingezameld en die van de vrouwen apart. En Chanda van de mannen was iets meer dan die van de vrouwen. Ze hadden iets van 1,5 zak meer Chanda dan de vrouwen. Hierop hebben de vrouwen gezegd van wacht maar even. Ze zijn naar huis gegaan en hebben 2 zakken extra vanuit huis meegenomen, zodat zij niet in Chanda achter zouden blijven op mannen. En ze hebben daarmee een halve zak meer betaald dan de mannen. Amir Samali schrijft dat een nieuwe Ahmadi Sayyid Tarawih Sahib, die 6 à 7 maanden terug bijt heeft gedaan. Hij heeft 10.000 francs Sifa Chanda betaald en vertelt dat sindsdien hij bijt heeft gedaan en Chanda geeft, zijn vrouw en kinderen veel minder ziek worden, want hiervoor werden ze heel vaak ziek en werd heel veel geld uitgegeven aan medicijnen en behandelingen. En dat is nou zeer gering geworden en dat is allemaal genade van het betalen van Chanda. Amir Sahib Uganda schrijft dat in Uganda Ahmadis veel verder komen in financiële opofferingen. Een rijke lid van onze Jamaat, Mugabe Sahib, hij heeft voor het bouwen van 2 moskeeën en een school heeft hij een grote opoffering van 50 miljoen shilling gedaan. Aanvankelijk werd hij alleen aangespoord voor het bouwen van 1 moskee. En hij geeft zelf aan van sindsdien dat ik financiële opofferingen ben begonnen daarmee, kan ik niet voorstellen en kan ik niet begrijpen waar Allah Ta'ala mij allemaal vandaan beloont en geeft. Amir Sahib Gambia schrijft dat Dostullah Majarab Sahib, die al zijn Chanda Waqf Jadid had betaald, toen hiervoor opnieuw werd benadrukt, heeft hij zelfs meer Chanda betaald dan hiervoor. En de tweede keer had hij gegeven omdat hij was vergeten dat hij al 1 keer heeft gegeven. En toen hij zich realiseerde van ik heb het 2 keer gegeven, heeft hij met een zeer blij blik gezegd van dit is het tahrik van Khalifa Waqt. Dus hoe meer ik betaal, des te beter het is. Uit de regio Leo van Burkina Faso schrijft Mubarak Sahib dat op 10 augustus 2012 is er een oude man genaamd Bokungo Adema kwam in het missiehuis en vertelde dat ik dagelijks Radio Ahmadiyya bekijk en dit is de enige zender wat bij mij thuis aanblijft. En zei dat deze radiozender islam in een zeer goede wijze aan het dienen is. En voor deze radiozender wil ik wat geven. Heeft hij 100.000 francs Sifa gelijk betaald. En dat is een heel groot bedrag voor iemand die een landbouwteler is of aan het oogsten is op zijn land. Hierop werd hem een bon uitgegeven van de Chanda en de hele financiële systeem en de Chanda systeem van de Jamaat werd hem uitgelegd. Hierop reageerde hij van de waarheid van Ahmadiyyat is nou echt doorgrond in mijn hart, omdat ik aan vele instellingen Chanda heb betaald en opoffering heb gedaan, maar nergens anders heb ik zo'n heldere financiële systeem gezien. Vanuit Benin, de lokale Muallim Zakaria Raimir Sahib schrijft dat uit dorp Hikbe de vrouw van Garba Ibrahim Sahib, die op dat moment zwanger was, werd meegenomen door de schoonfamilie. Zelfs is zij ook bij hun bevallen en Allah Ta'ala heeft hun een zoon geschonken. Garba Ibrahim Sahib heeft alles gedaan om zijn zoon terug te mogen krijgen van zijn schoonfamilie. En zelfs heeft hij een zaak geopend en in het gerechtshof, maar dat heeft allemaal niks opgeleverd. Het heeft jaren geduurd. Hij was 5 jaar geleden Ahmadi geworden.
Dit had hij tegen niemand verteld en dit jaar, toen hij ook de zaak in gerechtshof heeft verloren, heeft hij alles aan Malim Sahib verteld en om gebed gevraagd. Hierop heeft Malim Sahib tegen hem gezegd van, je bent al Ahmadi, maar hebt nog geen aandacht voor financiële opoffering. En wij geloven dat financiële opoffering vele problemen kan oplossen door de genade van Allah Ta'ala. Hierop heeft hij in Waqf Jadid 2000 franc sifa betaald. En 3 dagen geleden vertelde hij dat zijn schoonvader zelf met zijn zoon is gekomen en hem zijn zoon heeft overhandigd. En ook niet om een bepaalde bedrag gevraagd voor zijn levensonderhoud. Terwijl Ibrahim Sahib hiervoor zelfs bereid was om dat alsnog te betalen. Uit Tanzania schrijft Hassan Tawfiq Sahib dat hij eerder heel weinig chanda betaalde. En een dag heeft Mubalik Sahib hem uitgenodigd voor het eten en hem de belang van chanda uitgelegd en dat benadrukt. En daarna geeft hij aan dat hij nou veel chanda betaalt en met regelmaat. En voordat hij zoveel chanda betaalde, had hij geen eigendommen. En nou ben ik, schrijft hij dus, ben ik in het systeem van Wasiyat een lid geworden. En regelmatig chanda aan het betalen ben. Heeft Allah Ta'ala mij beloond doordat ik een kleine fabriek voor zonnebloemolie heb gestart, mijn eigen huis heb mogen bouwen, 3 stukken land heb gekocht in een andere stad en in mijn familie ben ik ook voor arme kinderen daar de educatieve lasten aan het dragen bent. En met eigen middelen ook nog PhD aan het doen ben. En dit is allemaal genade van het betalen van chanda en financiële opofferingen. In India uit Calicut is een Ahmadi lid. Waarvan de belofte voor chanda was 201.000 roepies voor Waqf Jadid. Dat is best relatief veel. En hij doet al zijn beloftes buiten zijn draagkracht. Zo was het ook met Waqf Jadid chanda. En hij vraagt ook om gebeden dat zijn zaak goed gaat lopen, zodat hij zijn beloftes kan nakomen. Aan het eind van Waqf Jadid jaar is de inspecteur van Waqf Jadid bij hem langs gegaan voor de betaling. Hierop gaf hij aan van mijn rekening is helemaal leeg. En er zijn nog maar een aantal dagen over in het jaar voor chanda. In ieder geval, hij heeft een cheque uitgeschreven en aan de inspecteur meegegeven. En bij het einde van het jaar was er voldoende geld op zijn rekening, zodat het kon worden afgeschreven voor het chanda van Waqf Jadid. Alhamdulillah. Zo is in India uit Kerala een lid, inspecteur Waqf Jadid schrijft dat hij verschillende dozen heeft gemaakt voor verschillende tehrikat van chanda. En toen hij bij hem langs ging, heeft hij de doos voor Waqf Jadid chanda opengemaakt, daar al het geld uitgehaald. En daarnaast uit zijn vrouw geroepen en uit haar tas heeft hij resterende bedrag nog bij elkaar gehaald om de belofte na te komen. Hiernaast heeft hij nog 175.000 roepies betaald. Dat was boven zijn belofte. Dus in totaal heeft hij meer dan 700.000 roepies in Waqf Jadid betaald. Mukarram Iqbal Sahib, inspecteur Waqf Jadid, schrijft uit Andhra Pradesh dat een 25-jarige lid uit provincie Andhra Pradesh heeft in 2011 66.000 roepies beloofd. En hij geeft aan dat hij in de hele provincie de meeste financiële opofferingen doet. Ondanks het feit dat hij zo jong is nog. Maar in 2011 heeft hij een slechte jaar gehad met zijn zaak. Waardoor hij zijn belofte niet heeft na kunnen komen. En zijn kennissen en vrienden hebben hem
geadviseerd om naar Marcus te schrijven en zijn belofte, om verontschuldiging aan te bieden voor zijn belofte. Maar hij gaf aan van, nee, ik heb het voor Allah Ta'ala beloofd en Allah Ta'ala zal ervoor zorgen dat ik in staat ben om het te betalen. En voor 2012 heeft hij zelfs 77.000 roepies beloofd, dus 11.000 meer. En op dat moment bij de belofte was hij alsnog in financiële problemen. Maar in mei 2012, toen de inspecteur daar aankwam bij hem voor de betaling, heeft hij van allebei de jaren de beloftes betaald, plus nog daarbovenop 24.000 roepies. Dus dat zijn de genades van Chanda, waardoor zijn zaak is gaan lopen. Heeft hij chanda's van beide jaren betaald. Verder schrijft de inspecteur Waqf Jadid Nisar Sahib uit India dat hij in Tamil Nadu voor het opstellen van het budget is langs gegaan. Nazim Sahib Mahal Waqf Jadid was samen met hem. En ze zouden de lunch doen op het huis van een Ahmadi Salman Sahib, waarvan het budget van 2011 voor Waqf Jadid 160.000 roepies was. En hij had best veel moeite gedaan en had hem best veel moeite gekost om aan het eind van het jaar dit belofte na te komen. Voor 2012 heeft Salman Sahib dus 550.000 beloofd. Dit was ver boven het budget voor 2011, waarvoor hij veel moeite had gedaan om dat na te komen. Maar omdat Nazim Sahib Maal erbij was, heeft inspecteur Sahib niks gezegd en nog maar opgeschreven. Na het eten hebben ze dua gedaan en zijn ze verder gegaan. En na een half uur zijn ze in de moskee terechtgekomen. En daar was Salman Sahib al aanwezig met een plastic zak in zijn hand. En dat gaf hij aan Nazim Sahib. Van na het eten moeten we ook iets zoets eten. Iets zoetigheid eten. En inspecteur Sahib zei van Nazim Sahib heeft suikerziekte, dus hij zal het niet eten, ik zal het maar eten. Toen heeft hij het in zijn hand genomen en die zak even erin gekeken en werd verbaasd. En toen heeft hij het aan Nazim Sahib gegeven. En toen zag hij dat daarin 550.000 roepies in lag. In die zak. Dus het was... inspecteur Sahib schrijft van... Dit was een moment van de waarheid. En gebeden voor Salman Sahib werden uit onze hart... kwamen uit ons hart dat... hoe heeft Allah Ta'ala hem in staat gesteld om die belofte in het begin al na te komen. En dat hij dat ook rechtstreeks aan Jamaat heeft betaald voor Chanda. Sadr Sahib Brampton, Canada schrijft dat een lid wat uit Amerika naar Canada is gekomen en om asiel heeft gevraagd. Zijn asielaanvraag werd niet geaccepteerd en was in een zeer moeilijke stadium terechtgekomen. En hij had $5.000 bespaard voor dat zijn moeder naar Duitsland kon komen. Toen hij benaderd werd voor Chanda, heeft hij die $5.000 plus iets wat hij had voor Chanda betaald. En hierna is zijn asielaanvraag zonder enige problemen geaccepteerd. En na een week is zijn moeder ook vertrokken naar Duitsland. Amir Sahib Norway schrijft dat werd in een lokale jamaat werd benadrukt over financiële opoffering voor moskee An-Nasr. En na enige tijd in een zeer slechte en sneeuwachtige weer is een lid naar moskee gekomen met 70.000 kronen. En gaf hij aan van dit had ik liggen en dit wil ik opgeven voor het bouwen van de moskee. Hazur zegt, dit zijn een aantal voorvallen wat ik heb voorgelegd. Dit is eigenlijk een heel klein steekproef van een oneindig groot aantal gebeurtenissen die plaatsvinden met degene die met zeer goede intenties beloftes doen voor financiële opofferingen
en daarna hun uiterst best doen om die na te komen. Zo zegt hierna ga ik, zoals gebruikelijk, aan het begin van januari, de aankondiging van het jaar van Waqf Jadid plaatsvindt, zal ik de 56ste jaar van Waqf Jadid aankondigen en wat feiten voorleggen. Met genade van Allah Ta'ala is in het jaar 55 van Waqf Jadid, dus in 2012, heeft Jamaat meer dan 5 miljoen pond opoffering gedaan in Tehreek Waqf Jadid. Dit is in vergelijking met afgelopen jaar 317.000 pond meer. In collecties van chanda's behoudt Pakistan sowieso zijn eerste positie. En daarnaast in de buitenwereld is Verenigd Koninkrijk op nummer 1, Amerika op nummer 2, Duitsland op nummer 3, Canada 4, India 5, Australië 6, Indonesië 7, België 8 en een Jamaat uit het Midden-Oosten 9 en Zwitserland op nummer 10. Procentueel gezien in geld is in afgelopen jaar in 3 landen relatief veel toename plaatsgevonden. In Australië ruim 42%, in India ruim 31% en in Indonesië ruim 25%. Verder zijn Frankrijk, Noorwegen en Turkije ook, daar zijn ook toenames gezien in vergelijking met de afgelopen jaren. En als we per chanda betaler bekijken, is Amerika op nummer 1, na Pakistan natuurlijk. Zij betalen 88 pond per persoon, gemiddeld. Zwitserland 55 pond per persoon. Verenigd Rijk op nummer 3 met ongeveer 40 pond per persoon. Daarna is België met 39 pond per persoon. Daarna is Canada met 32 pond per persoon. Dit jaar werd ook veel aandacht besteed aan de deelnemers, dat daar het aantal van toeneemt. En dit jaar zijn, alhamdulillah, 1.013.112 deelnemers. Afgelopen jaar was dit aantal 690.000. Dus in 1 jaar zijn 323.000 leden Waqf Jadid toegenomen. En hier gaat het juist om dat er zoveel mogelijk leden zijn, zodat mensen ontwikkelen in hun geloof. Want dit is, de financiële opoffering is een zeer belangrijk gedeelte van het geloof. Als het gaat om de toename van leden, aantal leden is Nigeria op nummer 1. Nummer 2 is Ghana, dan is Sierra Leone, Benin, Niger, Burkina Faso en dan Ivoorkust. En in kleinere landen, Cameroen, Mali, Senegal, Togo, Guinea-Conakry hebben ook de toename in het aantal leden gerealiseerd. Naast de Afrikaanse landen hebben Verenigd Koninkrijk en Duitsland meest toename gerealiseerd in aantal deelnemers. Dit jaar voor het eerst is in Kababir ook actie ondernomen en zij hebben ook vooruitgang geboekt. In Afrika, als het gaat om de totale collectie, de eerste 5 jamaat zijn, nummer 1 is Ghana. Mogen Allah hun in staat stellen om dit altijd te behouden. Daarna komt Nigeria, Burkina Faso, Mauritius en Ivoorkust. De eerste 3 jamaats in Pakistan zijn nummer 1 Lahore, nummer 2 Rabwa en nummer 3 Karachi. De wat kleinere steden in Pakistan, het volgorde is als volgt. Rawalpindi, Islamabad, Faisalabad, Sheikhupura, Gujranwala, Umarkot, Gujarat, Narowal, Hyderabad en Sanger. In Atfal, de 3 grootste zijn Lahore nummer 1, Karachi nummer 2 en Rabwa nummer 3. In Atfal, de volgorde is als volgt. Rawalpindi, Islamabad, Faisalabad en dan Umarkot. Zo zegt Umarkot is relatief gezien een
arme regio-streek, maar is helemaal vooraan als het gaat om financiële opofferingen. Gujarat, Hyderabad, Okada, Bahawalpur en Dera Ghazi Khan. Als het gaat om de collecties, de eerste 10 jamaats van Verenigd Koninkrijk zijn als volgt: Range Park, Birmingham West, Worcester Park, New Malden, West Croydon, Birmingham Central, Battle Futu, Gillingham, Earlsfield en Wimbledon. Als het gaat om collecties zijn de eerste 5 regio's van Verenigd Koninkrijk als volgt: Midland, South Region, London, Middlesex, Northeast. De eerste 5 jamaats van Amerika qua collecties zijn Los Angeles Inland Empire, Silicon Valley, Detroit, Seattle en Chicago West. De top jamaats in Duitsland zijn als volgt: Hamburg, Frankfurt, Groß-Gerau, Darmstadt, Wiesbaden, Mainfranken, Hessen-West, Houdt-Rhein, Hessen-Mitte en Baden. Eerste 10 jamaats qua collecties in Duitsland zijn Gordon Park, Neuss, Hannover, Freiburg, Orgensheim, Heidelberg, Fransheim, Weingarten, Neuvetten. De 5 jamaats voor Atfal qua collecties, dat zijn in Canada, Calgary, Peace Village South, Edmonton, Durham, Surrey East. Als het gaat om collectie zijn de topprovincies van India zijn als volgt: Kerala nummer 1, Tamil Nadu nummer 2, Jammu Kashmir, Andhra Pradesh, West Bengal, Karnataka, Odisha, Punjab, Uttar Pradesh, Maharashtra. Qua collectie zijn de India's topjamaats als volgt: Coimbatore, Calicut, Karolai, Kannur Town, Qadian, Hyderabad, Calcutta, Pengadi, Chennai, Bangalore en Rishinagar. Mogen Allah Ta'ala de financiële middelen van al degenen die de opofferingen hebben verricht verruimen. Amin. Beloofde Messias zegt dat degenen die de voorkeur en de prioriteit hebben voor de religieuze zaken boven de wereldlijke zaken, Allah Ta'ala heeft hun lief. Dus hij zegt zelf: Wallahu ra'ufun bil ibad. Dit zijn de mensen die het leven wat door Allah Ta'ala aan hun is geschonken opofferen voor de zaak van Allah Ta'ala, en hun materiële en de financiële opofferen voor de zaak van Allah Ta'ala. En dit vinden ze Allah Ta'ala's genade en hun geluk dat zij deze opofferingen mogen doen. En degenen die de wereldlijke en de financiële en de materiële als hun doel stellen, zij kijken met een dromige oog naar de religie. Maar dit is niet het werk van een echte momin en een echte moslim. Zijn doel moet zijn om al zijn krachten en gaves voor Allah Ta'ala op te offeren. En altijd bereid zijn om deze op te offeren. Zodat hij het ware leven en het reine leven kan bereiken. Mogen Allah Ta'ala ons in staat stellen om allerlei opofferingen voor de zaak van Allah Ta'ala te verrichten. En daarin steeds te ontwikkelen, verder te komen. Hiernaast, Hazur zegt, wil ik een tahrik voor dua doen. In Libië is tegenwoordig zijn zeer slechte omstandigheden, er is geen regering. En in iedere streek zijn de machtigen en degenen die de macht hebben, zijn de baas. Daar hebben ze dus onze Ahmadi-leden gevangen genomen. En van sommige plekken is ook berichtgeving dat zij gepijnigd worden door de zogenaamde mullahs en de verschillende instanties. Zijn Ahmadis daar in zeer veel problemen. Vooral degenen die niet Libische zijn.
Mogen Allah hun bevrijden en hun verlossen van allerlei problemen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.